zijn moeder aan de kade, wat schuchter lachend afscheid nam, omdat hij haar niet dorst te zoenen. Die straatje gegrepen in had en als en zelfbeklag, jammeren om verlangen naar de koude oorlog, onveilig, maar overzichtelijk. En had hij die eend maar nooit verkocht. Maar veilig moet het en glimmen, alles moet glimmen. En nieuwer, nieuwer moeten ook de herinneringen, alles moet nieuwer en beter nu. En heftiger dendert de spijt uw eigen gangen in. Nog liep te eten. We hebben een workshop gehad vrijdagavond in de Vogelhut. Daar hebben we wat gedichten geschreven en dit is het eerste gedicht. Het is zwoel aan het spook verlaat. Een schrale wind strijkt over het water. Door de kijkgaten van de Vogelhut. Langs hardgroene brandnetelbossen. Over net geschoren stoppellandschap, onbestemde lucht, dwaalt langs huid en haar, langs huis en hem, ongrijpbaar zonder naam. Windmolens werpen hun schaduw, een reiger stokstijf. Frederik in het verschiet? Dit is het moment. Ik pak pen en papier en schrijf de spoken in mij los. Geïnspireerd op Amalia en Frederik. Amalia zit op de sluis, haar voeten in het water. Het is heel stil op dit geklater na van bungelen en steentjes gooien en kersenpitten spugen. En Frederik zit in het riet, zat hurkend al te wachten. Je bent er wel, je bent er niet. Hoort hij en zucht en snikt en kucht ontrukt en koelt zijn pols in kikkerdril. Ze horen allebei het lied, de vlagenwind, die door de grassen sissen, missen, missen. Soms doen we vlassen slierten op, een verscholen kop. Je bent er wel, je bent er niet. Amalia, Amalia, je zit daar op de sluis tot ik ben half bevroren, tot in het ochtendgloren van de allerlaatste dag. Ik ben er! Kletskoude warmte. Ga zitten daar en laat mij, dit is mijn sluis, dat is jouw water. Je bent er, niet, niet, niet. Het is heel stil. Nachten die verlengen zich tot het einde aller nachten. Durend in het riet hoort zij de wind. Hoort zij en zucht. Je bent er wel, je bent er niet. Zal altijd blijven wachten. Dood. Veracht de dood en kom terug. Jouw vergezichten maken mij beter. Waar jij de deur naar mijn toekomst bent, is de trilling van het riet mijn nieuwe hoop. Je blijft. Ook al ben je er misschien niet. Je zingt waar ik de toon kwijt ben. Je geniet terwijl ik moeizaam zucht. En de rietzanger, die heeft het laatste woord. Oh.
Hoe doet er mijn neef en hoe doet er mijn vriend? En wie weet hoe of dat naar de wereld weer vindt. En wat heeft het fatsoen voor geschreven? Mens, durf te leven. De mens bepalen de kleur van je das, de vorm van je hoed en de snit van je jas en van je leven. Ze wijzen de paadjes waar langs je mag gaan en roepen ook foei als je even blijft staan. Ze kiezen je toekomst, ze kiezen je werk. Ze zoeken een kroeg voor je uit en een kerk. En wat je aan de armen mag geven. Mens, durf te leven. Kunnen wij zo van genieten, 105 op een rij. Liggen, af, met een drijver erbij. En een iets te voorbarige hoofd.